Telesuur is begonnen met het ophangen van glasvezelkabels aan de elektriciteitspalen van de EBS. De aanleg van het landelijke glasvezelnetwerk is onderdeel van het Nationaal Breedbandproject, TNBP. Het project is op 12 juli officieel gestart in Paramaribo Noord. Volgens projectdirecteur Dorik Ramlakan hebben Telesuur en EBS een samenwerkingsovereenkomst ondertekend. Daarin staat aangegeven dat de twee staatsbedrijven gebruik mogen maken van elkaars netwerken voor het verlenen van diensten. Momenteel is er iets 24 kilometer glasvezel opgehangen, zegt Ramlakan. We gaan de komende maand nog 61 kilometer aanleggen. We zullen de samenleving zal zien de komende tijd meer visueel, fysiek dat we bezig zijn. We gaan starten met 44 fundaties te leggen, waarbij we 44 kasten gaan plaatsen. En dus men gaat, de samenleving gaat meer zien dat we bezig zijn en dat ook geleidelijk de eerste gebieden geupgraded worden naar de nieuwe bandbreedtes. We starten volgende week reeds met gebieden. We starten ook buiten Paramaribo. Dus de eerste gebieden die buiten Paramaribo aan de beurt komen is Marowijne. Albina en Mungo starten we. Dan van Albina en Mungo gaan we naar Nikeri, waarbij we de gebieden in Groot Paramaribo, Groot, Henaar en Paradijs gaan verruimen. En daarna gaan we zo'n stukken verder. Elk district wordt aangedaan waarbij we al werkzaamheden verricht hebben, de bandbieten verruimd worden. En in Paramaribo starten we met het hangen van glasvezel. Onze target is om ruim 2000 kilometer glasvezel te hangen tot eind van het jaar en daarmee zijn we bezig. Ramlakan zegt verder dat in gebieden waar gewerkt wordt aan het NBP klanten overgezet zullen worden naar de testfase van het project. Die klanten zullen het voordeel hebben van hogere internetsnelheden, zegt Ramlakan. De consument gaat merken hogere bandbreedte, hogere snelheden waarmee ze kunnen internetten. We hebben reeds al ruim 1100 klanten die hoge snelheden ervaren, die in het test van NBP zijn opgenomen. De 5 FTTH-gebieden en de 2 testgebieden van FTTC, Doekie Project en Clivia. Dus ruim 1100 klanten die gemiddelde snelheden tussen de 10 en 20 Mbps aan download hebben. Deze snelheden zullen we aanbieden bij het NBP. En het systeem kan meer aan, dus geleidelijk aan met de ontwikkeling en implementatie van het systeem worden de snelheden ook verruimd. Dat was Dorik Ramlakan, Project Director van het Nationaal Breedbandproject van Telesuur. Hij sprak over de ontwikkelingen van het TNBP.